ben Impact Piet ontmoetje en ja, die is vermist. Dus De Impact Piet, die is vermist? ja, en ons krijgt geen cadeautjes. Dan gaan we een posters maken daarvan. En dan kunnen we overal daar iets, ergens een poster plakken en dan kunnen ze alle mij helpen om te zieken. Want wij zouden wezen. Weet ik niet. Dus het is een soort grote zoekactie. Ja. En wat denk je, waar zou die zijn? Dat weet ik nog niet. Ik heb hem wel schoen. De heeft hem jongen. Ja. Wie op het schoolpje en wie kon buiten watsen. En toen zegt ze hem. Ja. Oké. Maar toen, ja, Roenie is hij het mogelijk fut. Dus, Hey, en hoe ziet de Impact Piet eruit? nou, zo. Hey, en heeft die schoen ontzetten? Ja, al een paar keer. En wat zit erin? Nou, ik heb wel wat meegenomen. Verstelbare skirren. En ik zak vol pepernutten. En hoe weet Sinterklaas nou wat je hebben? Nou, ik ga het op verlanglijstje stingen en dan doe ik hem in de school en dan kan Sinterklaas hem meenemen. En heeft hij hem al mij nou? Nee, dat ga ik nog te maken. Goeie. Wat ben je aan? Nou, wat nou? Wat ben je aan van? Hey? Wat ben je aan van? Om fietsen? Ja, nou net. Nou ben ik aan het nutten, anders ben ik aan het fietsen. Mooi even tussenuit? Ja, hoe heet dat tussenuit? Ik ben alle metjes tussenuit. Ja? Ja. Maar wie je nou speciaal stapt om even te snutten? Juist. Ja. Ja. Maar ken je dat net fietsen erbij? Nee, dat jet nog net. Safir ben je nog net. Nee? Nee. Nou, ik fiets je alle metjes langs. Oké. Alle metjes. Waarom? Omdat ik graag fiets. Dat is mijn uitgesproken hobby. Oké. Ja, ik praat eigenlijk wel eens. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik ga hier in Duitsland wennen. Oké. Waarom? Omdat het beter is. Ik had het vroeger hier wennen. Maar ik ben hier gekomen om voor 8 jaar wegen mijn vrouw. De mensen zaten al een beetje voor 8 jaar kwam. En ik heb die kans om haar hier te verzwaren. En ze hadden wel, maar is ze verleden jaar overleden. En nog fiets ik wat. Juist. Zo, zodoende. Dus je bent al alleenig? Ik ben al alleenig, ja. Redde je dat wat op? Nou ja. Ben ik heel eerlijk, als je natuurlijk een fleurenschaartje fine zo, dan doe ik dat. Ja, ja. Ben ik heel eerlijk in. Ja. Maar dat maakt een beetje, die maakt bij me passen. Oh, dus als je op de fiets zit, dan zou je goed om je heen houdt en dan wat vrouwelijk schoon voorbij fietst? Ja, als het past, ja, dat is ook wel om me heen, ja. Ja. Jo, jo.